Hallo luisteraars, welkom bij de podcast van Fragile Wing voor SRM Survivors. Mijn naam is Carla Hamoen, ik ben psycholoog en werk al zo'n 25 jaar met SRM Survivors en mensen met DIS. Ik ga in deze podcast op reis met Emma, een survivor die ons mee gaat nemen in haar wereld. Om inzicht te geven in geprogrammeerde DIS en om survivors aan te moedigen in hun helingsproces. Hallo luisteraars. Welkom bij aflevering 7 van onze podcast alweer. Welkom ook Emma. Dankjewel. Dank je dat je er weer bent. Ja, nou leuk. En dat we weer samen in gesprek mogen. We hebben het vorige keer gehad over de loyaliteit naar de groep toe die ingeprogrammeerd wordt en getraind wordt. Een ander doel van de programmering is absolute gehoorzaamheid. En dit is eigenlijk ook een van de basisdoelen van programmering. Ik denk dat loyaliteit is eigenlijk een soort van het fundament waarop de training van de absolute gehoorzaamheid rust. Het is wel zo dat in het spreken over hoe deze gehoorzaamheid tot stand gebracht wordt, gaan we wel wat details noemen. Dus eventjes een waarschuwing vooraf. Daar komen best wel heftige dingen aan bod en zullen worden benoemd die de groep gebruikt om deze absolute gehoorzaamheid af te dwingen en te trainen. Bij deze gehoorzaamheid gaat het eigenlijk om een absolute gehoorzaamheid aan de daders. Dus even los van welke specifieke taak gaat het erover dat wanneer de daders zeggen dat iets gedaan moet worden, dat daar dan een absolute gehoorzaamheid op volgt zonder vragen te stellen. Dus ik denk dat dat het is waar het om gaat, hè Emma? Ja, klopt. Ja, dat robot-idee, hè? Precies. Dat je gewoon, je doet wat je gezegd wordt. Ja, geen vragen, geen tegenstribbelen, gewoon doen. Gewoon doen wat je gezegd wordt. En kun jij iets vertellen over hoe zij die gehoorzaamheid trainen? Ja, daar wil ik wel wat over uitleggen. En inderdaad, dat zijn echt geen leuke dingen. Hoe ze dat doen, dat is ook niet zo van, je luistert naar ons en dat doe je dan. Het gaat echt over het vernederen van delen. Het op de grond drukken van delen. Met voeten in de nek. Duwen op een hoofd. Het laten kussen eigenlijk van voeten. Buigen voor anderen. Net zolang op je benen worden geslagen totdat je knielt voor cultleden. Daarna, dit zijn eigenlijk de kleine martelingen, als ik dat zo mag noemen. Het urenlang stilstaan. Rondjes lopen, dat hebben we ook wel eens een keertje genoemd. Zeker, ja. Maar eigenlijk zijn deze dingen worden dus heel letterlijk, wordt er eigenlijk laten voelen van jij bent niks en wij zijn de baas over jou. Hè? Ja. Je kan niet tegen ons op, je moet voor ons buigen. Dat proef ik hier in elk geval klopt. uit. En dan zag ik, dit zijn de kleine dingen, want hier wordt niet echt heel erg nog in geslagen of heel erg in verkracht. Maar dit is echt laten merken aan jou, jij bent niks en wij hebben alles over jou te zeggen. Ja, precies. Je wordt compleet vernederd. Ja. Je wordt ook, dat zie je in de poep of in de stront duwen met je hoofd. Dat zie je het laten opeten. Of dat je over je heen plassen. Dat is pure vernedering. Je gaat ook zelf geloven dat je ze zeggen ook, je bent een beest. Je bent niks waard. En op een gegeven moment, als dit vaak genoeg gebeurt, ga je dat ook echt geloven. Ja, maar het voelt ook zo. Zo voelt het ook, uiteraard. Als er zo met jou wordt omgegaan, dan voelt het ook alsof je natuurlijk niks waard bent. En, zij beslissen en het wordt gedaan. Ja. Dat is de dynamiek die hier heel erg voorop staat. Ja. Je hebt echt niks in te brengen. Nee, precies. Dat wordt echt heel letterlijk laten voelen eigenlijk. Ja. En jij noemt dit kleine martelingen en ik denk dat ik dat volg, maar het is natuurlijk al heel heftig. Ja, het is afschuwelijk. Ja, maar na wat er daarna nog gebeurt, is dit, je moet er geen gradaties overheen gaan doen. Nee, dat denk ik ook inderdaad. Maar het is, het geeft de heftigheid aan, wat de opstap al is. Precies. Het gaat niet over, jij moet naar mij luisteren. Nee. Het begint dus hier al. Precies. Bij de complete vernedering van een persoon, van een deel. Ja, de complete devaluatie ook, hè? Volledig je waarde wegstrippen, hè? Weghalen eigenlijk. Ja, en jongens en meiden
was voor mij hier niet zo heel veel verschil. En dat Oké. komt in de volgende fase, zeg maar. En dat gaat dan over het martelen en het verkrachten. Mhm. En dat wordt met stroomstokken gedaan. Dat wordt je wordt met touw geslagen, met leren riemen. Bedenk het gewoon als mens maar en dat wordt gebruikt. Ja, ja. Er worden ook heel veel martelwerktuigen, zeg maar. Dit zijn alledaagse dingen die gebruikt worden. Want als je dat in je dagelijks leven weer ziet, word je daarop aan herinnerd. Precies. Het is niet een voorwerp wat je nooit meer ziet. Nee. Alleen maar daar ergens. Nee, het is een riem of het is een stuk touw of het is een... Ja, ik heb ook wel de bankschroef bijvoorbeeld. Hè? Of dingen die je gewoon in een werkplaats of in een schuur hebt liggen. Ja. Gereedschappen, zeg maar. Gereedschap. En als je dat dan weer ziet, dan komt dat natuurlijk in alle heftigheid weer boven. Ja, klopt. Je wordt inderdaad met je duim in de bankschroef gedraaid. Met je hoofd heb ik ook andere gehoord. leden, maar inderdaad met je hoofd. Ja. Er worden vingers ontzet gewoon. Het zijn allemaal kleine mishandelingen, zeg maar. De vingers uit de kom gedraaid. Allemaal. Ja. Dit is afschuwelijk, maar het zijn de kleine dingen, hè? Er worden nog geen botten gebroken. Of wat, Vanuit hun oogpunt zijn dit nog de kleine dingen. Maar dit is al verschrikkelijk als je dat meemaakt natuurlijk. Ja, precies. Nou, dan de verkrachtingen. En ook de jongens anaal verkracht worden. Dat is voor jongens afschuwelijk. Ja. Voor meisjes natuurlijk ook. Maar voor jongens heeft het een hele andere lading. Ja. Voor jongens delen. Daar heb je eerder wat over gedeeld, inderdaad. De enorme schaamte en vernedering ook die daar weer... Inderdaad, dat hoort dan ook weer bij die vernedering bij. En bij de meiden is het natuurlijk afschuwelijke pijn. En een machtsverhouding die zich daar laat zien. Ja. Ja, en stroom in jou is gewoon... Dat is dus niet te beschrijven. Dat lijkt me je weet inderdaad werkelijk niet meer waar je het moet zoeken. Nee. Dus dat is... Dan wordt het echt wel heel heftig. Wat ze ook doen is dat ze je uren wakker houden. Niet alleen maar een paar uur, maar uren. Ja. Dat gaat over 24, 48, 72 uur wakker houden. In een kooi stoppen, je constant wakker maken. Ja. Met emmers water over je heen gooien. Met stokken op de kooi slaan. Totdat je gewoon gek wordt. Ja. En denkt van, als ik nou niet slaap, ik doe alles om maar een paar uur te slapen. Ja, precies. Ook de horen hier ook echt de hele harde muziek of de hele harde herrie en zo bij. Ja. Of het vastklemmen in de kooi, bijvoorbeeld de armen er doorheen trekken en vastzetten met stokken. Ja. En dan uren zo blijven zitten. Vreselijk, ja. Opgehangen worden met touwen aan plafonds, gewoon op zijn kop of als armen en benen los van elkaar. Nou, hier ook bedenk het maar. Ja. Soms urenlang, soms dagenlang in een kamertje waar de plas en de poep van jou overal ligt, want dat je gewoon nergens heen kan. Geen eten, geen drinken. Het is, het alleen maar gebruikt wordt om je helemaal je eigen wil, je eigen menselijkheid, je waardigheid gewoon kapot te maken. Ja, volledig af te breken. En bij sommige delen is dat een weekend. En wat daarvoor gepland wordt. En dan wordt alles gedaan. Er wordt alles uit de kast getrokken om dat deal zover te krijgen. En bij sommigen is het jarenlang de vernederingen. Jarenlang de verkrachtingen. En dat zo'n deal compleet murf wordt gemaakt. Ja. En dan gebeurt er nog één ding. En dan dat is de druppel. Ja, en dan geeft hij zich over. Ja. En ik kan niet meer. Precies. Ja. Dus dat is ook wel... het is maar net wat ze willen met dat deel ook. Ja. Hoe ze dat willen laten breken. Ja. Het is ook wel heel heftig weer om te beseffen dat dit dus niet... Dit is dus geen willekeur. Hè? Dit wordt allemaal van tevoren bedacht en gepland. Hoe gaan we dit deel aanpakken? Hoe gaan we dat deel aanpakken? Hoe gaan we zo'n deel zover krijgen? Hè? Dat die absolute gehoorzaamheid... dat je dat punt bereikt. Ja, en dat het dus echt van tevoren wordt bedacht. Ja, hè? Het is geen gekte of willekeur of in het moment. Hè? Het wordt van tevoren bedacht. En dat is... Ja, alles staat al echt klaar. Precies, weet je wel? En je wordt daarheen gebracht. En je mag daar, je mag daar blijven logeren. Hè? Wordt het... het is een logeerweekendje. Ja, maar dat laat weer zo die kwaadaardigheid, dat evil, hè? Dat kwade echt zien. Hè? Dat dat berekenende. Ja. En wat ik voor mezelf heel heftig vond, is dat ik deze verhalen begon te horen van mijn jongens dan. Ja. En
dat ze dit vertelde. En toen dacht ik heel erg aan martelingen van militairen of krijgsgevangenen. Weet je wat? Toen dacht ik, dit is dezelfde staat van martelingen. Ja. Maar het gaat hier niet om een getrainde militair. Het gaat om een kind. Ja, precies. En dat is niet te bevatten gewoon. Nee, dat is ook niet te bevatten. Nee. En als je dan hun pijn ziet en hun... Nou, ik heb het al eens vaker gezegd, hè, hoe meer ik van hun verhalen hoorde, waar ze doorheen zijn gegaan, hoe meer ik empathie voor hun kon voelen. Ja. Maar dit ook, denk ik, dit kan toch niet dat je dit met een kind doet? Ja. 72 uur wakker houden. Ja. Dat kan toch niet? Die joch doet alles om een beetje te slapen. Ja, tuurlijk. En dan doet hij dus werkelijk alles. En dan krijgt hij dus een opdracht. Ja. Die doet hij omdat hij zo graag wil slapen. Ja. En hij voert die opdracht uit. En dan ben je een dader. Ja. Want dat wordt gefilmd of op een foto gemaakt. Of nou ja, zeg het maar. Ja. En dan word jij gemanipuleerd. Want jij bent de dader. Jij hebt dat gedaan. Ja, precies. Wat daar die 72 uur daarvoor aan afging. Dat wordt allemaal weggedaan. Is niet belangrijk. Nee. Jij hebt dat gedaan. Ja. Nou ja, dat is natuurlijk, hè. Dus ze martelen je in feite net zo lang totdat je die absolute gehoorzaamheid hebt. Hè? En dan doe je de opdracht en dan wordt de schuld bij jou neergelegd. Ja. Dat jij nu een van hun bent, hè? Of dat je net als zij bent, of dat soort tekst. Ja, dat is dus een iets tekst. wat ik ontzettend vaak terughoor, hè? Van ja, nu ben je gewoon een van ons. Nu heb jij dit gedaan. Ja. En dan kun je ook niet meer terug. Daar kun je niet meer tegenop, hè? Nee, je zit dan gevangen in een web. Precies, ja. En ik heb een jongen gehad, een deel, die dus hier was geweest. Dus op een gegeven moment zo murf was geworden van dan ga ik het doen. Ja. Dus een opdracht moest uitvoeren. En later vertelde hij dat. Ik zei, wat was er dan aan vooraf gegaan? Want dit doe je niet zomaar, zeker niet jij. Nee, ja. Ja, weet ik niet, zegt hij, want het is gewoon gebeurd. Maar bleek dat er dus ook weer stukjes van hem waren afgegaan, zeg maar. Die dus die herinnering van die 72 uur, van dat alles wat ik net genoemd heb, al mee hadden gemaakt. Ja. Maar dat ze hem daar los van hadden gemaakt. En hij herinnerde zich alleen maar, ik heb dat gedaan. Ja. Ik ben een dader geworden. Ja, precies. Hè? En dat is zo schaamtevol. Ja. En zo afschuwelijk, want dan ben je eentje van hun. Ja. En dat wilde je zo ontzettend niet. Nee, precies. En zo houden ze je ook weer gevangen, hè? Ja. Ja, die martelingen, die splitsen ze dus als het ware ook weer af, zodat je die niet meer weet. Bij hem wel. Het was heel specifiek bij hem gedaan. Ik heb dat niet bij anderen. Dan heb ik vooral, die herinnert zich dit en dan maak je het verhaal compleet met alle delen die je dan bij elkaar kan vinden. Ja. Bij hem merkte ik echt van, maar ze hebben dat er nog afgehaald en dat. Ja. Zodat je alleen maar dit kon herinneren en je gewoon dood ging van ellende eigenlijk, omdat jij dat gedaan had. Ja, oh wat vreselijk. Ja. Ja. En je bent beschuldigd voor dat en dat. Ja. Maar dit is niet het hele verhaal. Nee, tuurlijk niet. Nee. Maar zo houden ze dus ook heel erg klem. Of ze dat deel heel erg klem. Ja. Om te manipuleren. Om opnieuw te zeggen, je moet dat doen. Ja. En wil je dat niet? Ja, maar dan gaan wij zeggen wat jij dus gedaan hebt. Ja, precies. Zo houden ze je dus gevangen in dat web. En dat web wordt steeds strakker en strakker om jou heen. Nou ja, en het is ook het web waar je zelf in terechtkomt in jezelf. Hè? Want je zat al gevangen natuurlijk. Ja. Alleen als je op een gegeven moment tot iets wordt gedwongen, wat voor jouw idee ook dader maakt, ja, dan kom je ook helemaal klem te zitten daarin. Hè? Van ik heb meegedaan of ik heb dat ook gedaan of ik ben net zoals zij. Ja. Hè? Want voor die tijd zat je natuurlijk ook al gevangen. Maar dit geeft zo'n extra laag in jezelf van, oh, maar ik heb dit ook gedaan. Ja, nou, je hart wordt daarin zo ontzettend geweld aangedaan. Nou, dat, hè? Precies, ja. En dat is afschuwelijk. Daar kon hij ook echt gewoon helemaal niet dealen. Want hij had een prachtig hart. Ja. Hè, dat is daar echt kapot gemaakt. Ja, dat is vreselijk. Want ze kijken dus ook naar het karakter van het deel. En hoe zit die in elkaar. En daar gaan ze op inzetten. Wat gaan wij daarvan slopen? Precies, ja. Ja, dit is heel herkenbaar inderdaad. Juist als je een mooi hart hebt en puur bent.
ik zeg wel vaak, gedwongen daderschap is dubbel slachtofferschap. Hè? Want je moet een ander aandoen, Ja. wat je helemaal niet wil. Maar je moet daarmee ook je eigen hart geweld aan doen. Hè? En dat is zoiets heftigs en pijnlijks. Ja. Daar kun je inderdaad echt aan kapot gaan in je hart. Hè? Dat je iets moet doen wat totaal niet jij is. Hè? Wat helemaal niet is wie jij bent. Maar je hebt ook, wat we net benoemd hebben, of wat jij net benoemd hebt. Alles wat daaraan vooraf gegaan is, daar kun je niet tegenop. Hè? Dat is zo vreselijk. Er zijn militairen die eronder bezwijken. Ja, en dan absoluut. hebben we het hier over kinderen. Ja. En alle beste wiel van de wereld. Je gaat dat niet redden. Nee, en dat is natuurlijk ontzettend niet. verdrietig om te horen uiteindelijk. Ook voor alle vechters en voor allegenen die voor zichzelf en voor anderen wilden opkomen. Ja. Ze hebben het gewoon niet kunnen redden. Er was totaal geen winsituatie ergens. Nee. Ook daarin was zo alles opgezet. Jij gaat verliezen en wij gaan winnen. Ja. Ja, precies. Er is daar ook geen winsituatie. Er is daar ook geen goed. Hè? Er is daar geen goede keus. Dat is er gewoon niet. Nee, dus je delft altijd het onderspit. En zeker als alles daarop gericht is om jou te laten buigen. Hè? Want dat is natuurlijk die absolute gehoorzaamheid. Ja. En dat gaat dus ook over waar ben je dan getuige van? Of wat zijn de opdrachten die je dan moet doen? Mm-hmm, ja. Dat zijn dus getuigen van bijvoorbeeld verkrachtingen van familieleden, van broertjes of zusjes. Het martelen van andere kinderen, die ook in een groep zitten. Het verkrachten van andere kinderen. Van heel klein babytje tot je eigen leeftijd. En bedoel je dan dat delen daar getuigen van zijn? Of dat ze daar ook deel aan moeten nemen? Ja, daar moeten ze deel aan nemen. Of de daad, de verkrachting zelf moeten uitvoeren. Oké, ja. Het gaat over moord, echt moord van baby's. Maar ook van huisdieren bijvoorbeeld. Mm-hmm, heel geliefde dingen van jezelf. Ja. Kapot maken van iets wat jou heel lief is. Ja, precies. Is zoveel geweld op jezelf. Ja, ja. Ja, dat is echt je hart kapot maken. Dat besmeurt echt heel je hart. Ja, en natuurlijk ook elke gevoel van verbinding kapot maken. Kijk, daarmee, als jij een huisdier hebt gehad, die heb jij, je hebt een hondje of noem het maar op. En dat wordt meegenomen en dat wordt jij moet dat dood gaan maken daar. Ja. Dat niks in jou wil dat. Nee, natuurlijk niet. En je wordt gedwongen. En je zit met dat mes in je hand. Ja. En op een gegeven moment heeft iemand zijn hand om jouw hand heen. Ja. En die helpt mee. En die laat op een gegeven moment los. En dan zegt hij, kijk, jij hebt het mes toch vast? Precies. Zo wordt het gedaan. Ja. En zo word jij schuldig gemaakt. Ja. En ze doen dit zo vaak, dat ze op een gegeven moment alleen nog maar achter je staan. Dan hoeven ze helemaal niet je hand meer vast te houden. Dan doe je dat uit jezelf. Ja. Nou ja, eigenlijk doe je het dus niet uit jezelf, maar je doet het vanuit de absolute gehoorzaamheid, de robot die je moet worden. Ja, hè? maar ook, dit wordt nu van ja. mij verwacht, dus ik moet dit doen. Hè? Ja. Er is geen andere optie meer. Dat nee, is en het ook in die delen heb ik weer teruggevonden van, ja, maar ik heb het gedaan. Ik zeg, maar je was gedwongen. Ja. Nee hoor, want ik heb zelf dat mes vastgehouden. Ja. En alle stappen daar vooraf aan, die waren er niet meer. Nee, die zijn weg. Ja, zo herkenbaar dit. Ja, zeker. En je bent zo ontzettend schuldig gemaakt. Jij bent een moordenaar. Jij bent een verkrachter. Ja. Maar het komt dan ook niet in ze op om te denken van, ja, maar ik ben gedwongen. Nee, want dat stukje was weg. Ja, precies. Ja, dat is er niet. En dat is natuurlijk ook weer waar de geprogrammeerde dis juist, waar je die heel duidelijk aan kan zien. Hè? Dat het zo weg is, dat het zo afgesplitst is van elkaar, dat je dat hele stuk dus mist. Ja. En dat alleen het trauma van dat je gedwongen bent tot die daad overeind blijft staan in je eigen beleving. Ja, en de enorme schaamte daarover. Ja. En de walging van jezelf. Ja. Maar ook de walging van andere delen die dus dat stukje ook maar gezien hebben. Ja, precies. Naar jou toe. Hè? Ja. Dat ze zagen inderdaad dat jij dat hondje doodmaakt. Ja. En dan is dat weer het enige wat ze gezien hebben, bedoel jij? Ja, precies. En zo wordt die vijandigheid van binnen natuurlijk nog weer verder uitgewerkt. Die wordt nog verder opgezet en verder uitgewerkt. Dat gebeurt vanzelf. Want het was voor een ander deel ook het liefste hondje van de wereld. Weet je? En die heb jij doodgemaakt. Nou, het einde is zoek van binnen als zulke dingen gebeuren. Ja, en dit is inderdaad heel herkenbaar. En dan worden delen natuurlijk ook zo boos op elkaar en hebben ook zoveel pijn in hun hart naar elkaar. Hè? Ja. En omdat ook het hele verhaal is verder niet zichtbaar.
alleen maar dat ene dat moment. kleine stuk. En dat doen ze ontzettend Ja, expres. dat doen ze alweer echt. doen ze alles expres. Ja. Absoluut. Ja. Ja. Ja, en de boodschap hierin, in heel die marteling en heel die training van gehoorzaamheid is, wij zijn de baas. Ja. Je kan niet onder ons uit. Nee. Jij doet wat wij zeggen. Ja. En je kunt je hele leven lang niet ontsnappen. Ja. En dit stopt nooit. Ja. Dat was eentje die bij mij heel erg belangrijk was. Oké. Dit stopt nooit. Nee. En ben je al zo murf gemaakt als deel, je weet dat dit gewoon de rest van je leven gaat voortduren. Ja. Is gewoon, alle hoop, alles het glipt gewoon uit je lijf. Ja, alle hoop wordt je ook ontnomen natuurlijk. En daar blijf je ook murf. Want hoe moet je dit volhouden? Dat kan je niet volhouden. Dus dan beter maar niks meer voelen, toch? Dan kan je beter maar niks meer voelen. Nee, precies. En zoveel mogelijk meewerken, want dan valt het misschien nog wel ergens mee. Ja, precies. Niet meer verzetten. Nou, dan heb je de ideale robot gecreëerd. Dat klopt. Ja, wat ik vaak tegenkom is dat het ook helemaal geen optie meer is om dus nog iets anders te willen. Hè? Dat is natuurlijk die absolute gehoorzaamheid, waarbij gewoon er is helemaal geen vermogen meer om nog ergens over na te denken of je het wel of niet wil of wat je ervan vindt. En dat is iets wat ik gewoon heel vaak in de gesprekken ook tegenkom. Ja. Als je dan een keer een vraag stelt over wat iemand zou willen of zo, dat het komt niet eens meer in iemands gedachten op dat je iets te willen hebt of dat je een optie ergens hebt of een mogelijkheid om iets anders te denken of te willen of te kiezen. Dat is iets wat ik ontzettend vaak tegenkom en wat natuurlijk echt een gevolg is van deze training, denk ik. Ja, dat klopt. Ja. Ook de optie om weg te gaan of om ermee te stoppen. Of, er zijn gewoon helemaal geen opties meer. Er is helemaal geen nergens. Nee. Nou, net als wat je zegt, je kunt daar in je gedachten ook niet meer bij. Nee, er is geen nadenken over meer. Hè? Dus nadenken over of je iets wel of niet wil of zo, dat is er gewoon helemaal niet. Nee. Dus als ik dat concept dan introduceer, dan is dat ook echt iets wat gewoon waar mensen helemaal verward van raken. En maar ik heb gewoon toch eigenlijk niks te willen of te kiezen. Of weet ik niet, nooit over nagedacht. Hè? Dus dat is gewoon helemaal weg uit het systeem. En natuurlijk, uiteindelijk zit het nog ergens. Ja. Dat geloof ik wel. Ja. Onder alles zit onze wil nog. Hè? Want die kan niet van ons afgenomen worden. Maar het is een blanco pagina waar je op kijkt. Precies. En waar je helemaal geen raad mee weet. Nee. Wat ook gewoon heel erg beangstigend is. Hè? Want het gaat natuurlijk... Jij vraagt om een mogelijkheid om iets anders te gaan bedenken. Dat weet je al niet. Nee. En dat sowieso mag dat niet. Je mag sowieso niet zelf een wil hebben. En zelf wel ergens over nadenken. Nee, precies. Dat gaat tegen de gehoorzaamheid in. Dat gaat tegen loyaliteit in. Dus het is ook een heel beangstigend ding. Want absoluut. Wat moet ik dan? Nou je moet niks, je mag. Nou, ja, maar dat is dus gewoon een totaal onbekend concept. Ja. En wat als je het... je verkiest het altijd verkeerd in de groep. Dus een eigen keus maken is doodeng. Ja. Want kies jij maar voor mij dan. Ja, want dat zeg is jij maar, want ik weet het niet. Hè? Dus, heel veel warranty-tijd hoor. Ja. Om zelf na te gaan denken. Ja, en heel beangstigend inderdaad. Hè? Want wat als je niet het goede kiest? En er is niet een kader. Hè? Als je echt vanuit de vrije wil leeft, is er niet een kader... om keuzes te maken over jezelf. Van hier krijg je straf voor of zo. Nee. Maar dat ben je zo ontzettend gewend. Je hebt in het begin echt die kaders nodig. Ja. Ook al weet je dat het niet... Maar om jezelf te beschermen ook. Hè? Is het ook wel goed om opties te maken in keuzes. Dat het niet één grote keuzevrijheid is. Precies. Maar dat je zegt van oké, je kiest daaruit of daaruit. Ja, precies. Want het is heel beangstigend hè, om... Ja, en tussen die twee is niet een goede of een foute. Hè, dat mag je dan leren van er komt niet straf op een van de twee keuzes. Hè? Nou ja, dat is inderdaad... Ja, net als een vogel die jarenlang in een kooitje heeft gezeten. Nou, ik sta het deurtje open, je mag lekker gaan vliegen. Ja, maar waar moet ik dan heen? En hoe moet het dan? En die blijft het liefst in zijn kooitje zitten. Precies, ja. Omdat dat is het veiligste en dat heb je geleerd. Want de rest weet je eigenlijk gewoon geen raad mee. Nee. En dat moet echt met hele kleine stapjes moet je daar jezelf comfortabel in gaan maken. Ja. En inderdaad, eerst dat strafsysteem moet eruit. Ja, precies. Dat er geen straf meer komt op een keuze die je maakt. Ja, precies. Dat klopt. Ja. Nou, dat hoort eigenlijk ook wel weer een beetje bij de geheimhouding. Ja, dat is eigenlijk het volgende doel van de basisprogrammering, hè, is geheimhouding. Ook wel de zwijgplicht. Hè. Je mag eigenlijk
niets vertellen tegen niemand over wat er gebeurt in de groep. Hè? Dus dat is ook een volledige geheimhoudingsplicht en zwijgplicht. Wat herken jij daarvan, Emma? Nou, dat hij naar 2 kanten werkt. Hij werkt naar buiten toe, naar de buitenwereld. Ja. Daar mag niemand wat van weten. Maar er is van binnen ook een geheimhouding naar elkaar toe over wat er gebeurt. Oké. En daar worden ook de strafsystemen opgezet. Ja. Nou ja, ik had het net al even over de straffers van binnen, de beulen, zeg maar. Die zitten ook heel erg op de... wordt er aan de zwijgplicht voldaan? Wordt daar nog naar geluisterd? Wordt dat correct uitgevoerd? Wordt er naar buiten gepraat? Ja, er staat onmiddellijk straf op natuurlijk. Dat zijn hele echt zware straffen. Ja. We hebben net over de buitenwereld straffen gehad. Die straffen zijn ook aan de binnenkant. Die delen die de taak hebben om van binnen dat in de gaten te houden. Ja. Die delen ook die straffen uit van binnen eigenlijk. Ja. Als zij zien of meekrijgen dat een deel die zwijgplicht bijvoorbeeld verbreekt. Ja, stel je voor iemand die denkt toch dat hij naar een hulpverlening moet gaan. Mm-hmm. En die klapt uit de school, zeg maar. Die moet gestraft worden. Dus die wordt, in het systeem wordt die gestraft. Er zijn martelkamers binnen. Waar al die straffen die aangeleerd zijn ook opnieuw worden uitgevoerd. Okay. Dat systeem draait van binnen. Ja, precies. Maar je hebt ook dat delen echt niet weten van elkaar wat ze dus allemaal doen. Mm-hmm. En het ook niet mogen weten van elkaar wat ze allemaal doen. Dus eigenlijk dat van binnen gescheiden moet blijven van elkaar. Ja. En dat moet ook op de plek gehouden worden. Ja. En daarin mogen delen ook niet met elkaar communiceren. Nee, dus. Er mag niet... je hebt die verschillende afdelingen die ik genoemd heb. Ja. Maar die verschillende kleuren die hebben een eigen plek. Het is niet de bedoeling dat iedereen maar door elkaar heen gaat lopen. Precies, ja. Iedereen moet er gewoon op zijn plek blijven. Zijn eigen taak uitvoeren. Ja. Er zijn afdelingen die mogen rondlopen. Maar dat is hun taak. Maar andere afdelingen die moeten gewoon op hun plek blijven. En daar hun taak uitvoeren. Ja. Dus dat is eigenlijk ook om te voorkomen dat er van binnen verbindingen worden gelegd. Hè? Ja, want en informatie wordt uitgewisseld. Ja. En dat is ook gewoon helemaal niet de bedoeling. Nee. Want hoe meer onwetendheid je hebt naar elkaar, hoe beter je kunt sturen als groep. Ja, precies. Angst hoe makkelijker je ook kunt manipuleren natuurlijk. Ja, angst is natuurlijk een ding waar je heel goed op kan sturen. Als je dat van binnen goed creëert. Dat creëert een sfeer die maakt dat je gehoorzaamt. Ja, en dat is precies. natuurlijk onwetendheid ook. Ja. Nou ja, onwetendheid is natuurlijk sowieso een onderdeel van het in stand houden van het systeem, hè, waar we het net even over hadden. Als je alleen het stukje weet van een deel heeft dit gedaan, hè, die heeft iets gedaan waardoor die dader is geworden, maar je weet de martelingen niet, dan hou je die vijandigheid van binnen, hè, door die onwetendheid van wat daar allemaal aan vooraf gegaan is. Ja. Hè, dus als dat bij elkaar komt, dan ontstaan er natuurlijk verbindingen, waardoor je eigenlijk van binnen samen sterker gaat staan. En dat is natuurlijk niet de bedoeling vanuit... Nee, precies. Dus dat is niet de bedoeling vanuit de groep. Nee. Dus dat moet eigenlijk allemaal ook geïsoleerd blijven van elkaar. En gescheiden blijven. Ja. Wat ze creëren is natuurlijk die enorme angst en de haat onderling. Ja, ook door de onwetendheid van verschillende afdelingen, van verschillende delen, van verschillende taken. Ja. En dat is hun kracht. Precies, ja. Zo blijft het innerlijk verdeeld en ook tegen elkaar opgezet. Ja. Dus samenvattend is eigenlijk de zwijgplicht naar buiten toe. Hè? Naar de buitenwereld mag niets verteld en gedeeld worden, niets laten merken, niets laten zien. Maar ook binnen is er een bepaalde zwijgplicht, een bepaalde verbod op het uitwisselen van informatie en op verbinding. Precies. Ja. En stel dat er nou toch daarin iets gebeurt. Hè? Dat een deel wel iets vertelt aan een hulpverlener of aan een vriendin. Of hoe gaat dat dan? Ja, die wordt gepakt in het systeem. Die wordt opgezocht en meegenomen. Die wordt of geïsoleerd voor een aantal weken, misschien wel jaren. Die wordt mond doodgemaakt. Okay. Of die wordt bevolen. Je gaat terug naar die persoon die zegt dat alles gelogen is. Oké, ja. Dat het niet waar was. Nee. Maar sowieso is die stap dat een deel dat doet, is al te ver. Ja, precies. Het had sowieso al niet moeten gebeuren. Nee, precies. Nee. Dus daar zit al een lek, zeg maar, in het systeem. En daar wordt ook naar gekeken van wie is daar verantwoordelijk voor dat dit zover kon gebeuren. Oké, ja, precies. Dan hebben de delen ook niet goed op elkaar gelet of dat soort dingen. Ja, dus er wordt meer dan één gestraft. Nou ja, en dan wordt het ook soms nog wel eens
vaker gebeurt, dat er vanuit de trainer wordt gekeken van zitten die delen nog wel op de juiste plek. Ja. Want hier wordt te vaak fouten gemaakt, hier wordt te vaak gelekt. Moet daar niet een backup op komen? Dat die vervangen wordt. Ja, oké. Ja. Eigenlijk wordt dus het doorbreken van die geheimhoudingsplicht en van die zwijgplicht gezien als een hoogverraad. Ja, absoluut. Waar gelijk op ingegrepen moet worden. Ja, en zeker naar hulpverlening is dat gewoon levensgevaarlijk. Ja, ja. En die moeten gewoon echt heel ver buiten worden gehouden. En stel dat het wel doorbreekt, stel dat er wel een deel is die bij de hulpverlening loopt, is dat het dan ook een aparte afdeling. Ja, is het echt een afdeling? Weet ik niet. Maar er zijn een aantal delen die worden getraind om mensen buiten de deur te houden. Ja. Om zich te handhaven in een therapiesetting. Zo kunnen we dat eigenlijk wel zeggen. Die worden precies. daar echt op getraind. Ja. En wat er vooral in het begin wordt ingezet op allerlei dingen die niet belangrijk zijn. Want ze mogen sowieso niet tot de kern komen. Nee, precies. Dus er worden kleine delen worden naar voren geschoven die helemaal emotioneel zijn. En heel veel aandacht en tijd vragen van de hulpverlener. Er komt een depressie komt er langs. Er komt een eetstoornis langs. Er komt alles langs. Ja. Om maar niet tot de kern te komen. Wij zitten in een cultgroep en wij worden vastgehouden. En dit is ons echte verhaal. Precies, ja. Er wordt ingezet op het vermoeien van de hulpverlening. Van de hulpverlening. Het uitputten van de therapie. Ja. En uiteindelijk, na jaren, ben je gewoon niks opgeschoten. Ja. En heeft iedereen zoiets van, we weten gewoon niet wat we hiermee moeten. Ja. En dan heeft het systeem binnen. Die denkt, mooi, dat brandje hebben we geblust. Ja, precies. En de cultgroep is blij dat het toch niet gekletst is. Nee, precies. Dus dat is ook de kunst voor de hulpverlener. Hè? Om dit te weten en om hier ook dus manieren te zoeken om hier doorheen te prikken eigenlijk. Hè? Dat het zo werkt. Ja. En dat je dus eigenlijk, dat er wel van alles wordt verteld, maar dat er uiteindelijk niks echt wordt gedeeld van waar het werkelijk om gaat. Nee. En dat je dus niet werkelijk doordringt tot in het systeem. Hè? Want dat is natuurlijk niet de bedoeling vanuit de groep. En ik denk wel eens, waar we het nu allemaal over hebben. Het is een ontzettend groot wonder dat iemand überhaupt in mijn gesprekskamer een woord kan uitbrengen, hè, over wat diegene is overkomen. Ja. En dat is gewoon absoluut niet vanzelfsprekend. Nee. En als je daar al komt, dat iemand werkelijk iets durft te zeggen over wat hij meegemaakt heeft, dat is dan eigenlijk al zo'n gigantische overwinning. En ook zo'n ontzettend wonder en ook zo ontzettend moedig en dapper van diegene. Hè? Want als je eventjes bekijkt wat daar allemaal aan vooraf gegaan is, om dus te voorkomen dat je ook maar één woord zou spreken. Ja, dat is je wel echt afgeleerd. Precies. Om dat te doen. Daarom. Ja, dus, er hangen 100 consequenties aan. Precies, hè? Ja, precies. En dat gaat niet over van, foei, dat mag je niet doen. Dat gaat over leven en dood. Precies. Ja, dat gaat ook over marteling natuurlijk. Ja. Dus ik vind dat ook wel heel goed om me en met mij ook hopelijk mijn medehulpverleners weer te realiseren. Hè? Want soms gaan we er zo makkelijk van uit dat mensen zich wel veilig genoeg voelen, hè? En dat ze wel hun verhaal wel vertellen. Maar dit zit er allemaal onder. Ja. Dat als er überhaupt één woord gedeeld wordt, hè? Wat een enorme angst dan overwonnen moet worden. En welke martelingen daar ook op dat moment dus nog de consequentie van kunnen zijn. Ja. Dat vind ik wel heel belangrijk om dat te realiseren. En geef me weer des te meer bewondering voor survivors, hè? Dat ze toch aangaan. Ja, überhaupt ergens heen gaan om hulp vragen. En daarom te komen al. Precies. Er kan zoveel onderweg ook gebeuren. Zeker, ja. En er wordt gevraagd, als mensen doorkrijgen dat je bij een hulpverlening, wie is dat dan? Ja. En is die wel kundig? En kan die dat wel? En ik heb hem nog eens nagetrokken. Maar nee, ik denk dat het echt dat je niet goed zit daar hoor, als je dat doet. Ja. En het proces duurt al zo lang en je komt eigenlijk nergens. Hè? Het is constant het ontmoedigen en het onderuit halen eigenlijk van de hulpverlener. En dat is natuurlijk ook weer zo eigenlijk gemeen. Hè? Want zij zorgen er zelf voor, de groepen. Ja. Dat je nergens komt, hè? Of dat je nergens mag komen. Maar vervolgens ligt het natuurlijk aan de hulpverlener die niet goed is. Of een kwakzalver. Of dat duurt allemaal veel te lang. Of dat soort dingen. Dat heb ik ook heel regelmatig meegemaakt. En wat natuurlijk ontzettend moeilijk is dat de hulpverlening door de programmering vanuit de persoon zelf wordt gesaboteerd. Hè, dus je moet als hulpverlener voortdurend op de muren stuiten en
om toch elke keer te voelen, ik kom er niet. Hè? Ik kom er niet doorheen. Terwijl daar wel iemand zit die eigenlijk heel graag wil. Want dat is natuurlijk zo de strijd. Hè? Iemand wil heel graag, maar heel die erg zit... dubbel. Ja, Je saboteert je eigen proces constant. En dat heb je helemaal niet in de gaten. Nee, dat doe je ook niet bewust. Nee, maar dat is zijn alle delen en de programmering die dat steeds doen. Ja. Terwijl daar wel iemand zit die wil heel graag. En er zijn er meer die heel graag willen. Ja, zeker. Er zijn dus heel veel die eruit willen. Ja. Uiteindelijk, ga maar eens eerlijk vragen in jezelf. Mm-hmm. Er zijn er heel veel die eruit willen. Zeker, ja. En die niet kunnen, omdat er zoveel programmering op zit. Er zoveel consequenties aan vastzitten. Ja. En dan is het als hulpverlener zo ontzettend belangrijk om hier kennis van te hebben. En om te beseffen dat dit dus is wat speelt in eerste instantie. Hè? En dat je dus echt de lange adem en het geduld nodig hebt om er te zijn, om te blijven en om die programmeringen in beeld te krijgen. Hè? En want er wordt ook echt getraind op sessies, op praten. Ja. Er worden de standaard vragen worden allemaal doorgesproken. Ja. Want eigenlijk klopt. De standaard zorg, die wordt gewoon compleet ondermijnd hierdoor. Want de cult weet heel goed wat er in de standaard zorg wordt aangeboden. Zeker. En dit is zo makkelijk te omzeilen. En omdat je dus leert. Je hebt echt iemand nodig die dieper kijkt. Die echt wil kijken. Ja. En die een intuïtie en een gevoeligheid heeft van... Ja, maar je kunt het wel zeggen, maar er kloppen dingen niet. Ja, precies. En dat gaat niet over een uurtje in de week dat je elkaar ziet. Het gaat over een verbinding die je met elkaar hebt. Ja. En dat is heel anders dan een standaard zorg. Ja. Die heel veel mensen dan aangeboden krijgen. Precies. En daar wordt gewoon op geprogrammeerd. Daar wordt echt op geprogrammeerd. En de survivor geeft alle juiste antwoorden Absoluut. Of zo. En je wordt gewoon helemaal om de tuin geleid als hulpverlener. Je en hebt daar echt delen voor. Die daar echt geprogrammeerd precies. worden. En heel sociaal gewenste antwoorden geeft. En er is eigenlijk gewoon niks aan de hand met mevrouw, meneer. Ja. Precies. En klaar. Of je denkt als hulpverlener, het gaat goed in de therapie. We maken vorderingen enzovoort. Maar je wordt gewoon eigenlijk compleet om de tuin geleid. Absoluut. En die gevoeligheid voor van, is dit echt vanuit de persoon zelf? Of zit hier een programmering te praten? Hè? Of krijg ik een sociaal wenselijk antwoord? Ja, die gevoeligheid moet je echt bezitten. Ja. Hè? En ik merk zelf altijd, dit is wel een van de redenen waarom ik wegblijf van de protocollen en de standaard manieren. Omdat ik denk, ik wil niet dat een survivor zich weer aan gaat passen aan hoe diegene dan denkt dat ik wel wil dat het gaat worden. Want ik wil juist graag dat die persoon zichzelf gaat worden en zichzelf gaat leren kennen. Ja. Hè? En die aanpassing is zo, die zit er zo in alles. Hè? En dan ook nog de programmering erbij van hoe je hoort te antwoorden. Ja, als je daarin trapt, dan bereik je gewoon nooit werkelijk de persoon. Nee, en wat ga je in een uurtje doen? Hè? Ja, ga je dan een deel boven krijgen? Ja. Nou, dat werkte bij mij niet. Dus wij hebben echt op een gegeven moment, toen met mijn begeleider, heb ik echt sessies van wel 3 uur gehad. Ja. Gewoon om de diepte erin te gaan. Want sociaal gewenste antwoorden in een uur, die kan ik echt wel geven. Ja, hoor. natuurlijk. Dat is helemaal niet moeilijk. Nee. Maar je bereikt er niks mee. Nee, maar ga het maar eens 3 uur volhouden. En als er dingen getriggerd worden, is er dan tijd om daarnaar te kijken? Of sta je half getriggerd of door elkaar geschud weer op straat? Gedissocieerd weer buiten. Ja, precies. Dus er is gewoon echt een andere aanpak nodig daarin. En, en dat kan inderdaad soms echt langere sessies betekenen. Hè? En dat is zeker waar. Maar het is allemaal buiten de standaardnorm. Precies. Want de cult weet heel goed hoe de standaardnorm is. Zeker. Ze zijn daar bekend mee, ze werken daarin. En precies. Ze programmeren daar dus voor. Ja, zeker. Dat vind ik heel, heel kwalijk. Ja, het is ook heel kwalijk, maar het is wel de realiteit. Ja. Nou, het laatste basisdoel van programmering is bruikbaarheid. Bruikbaarheid voor alle mogelijke taken, denk ik, Emma. Ja. Kun je daar nog iets over vertellen? Ik denk vooral dat er gekeken wordt naar je bruikbaarheid en vooral hoe het systeem blijft draaien. Ja. Zolang iedereen loyaal is naar de familie, naar de cultgroepen, draait dat systeem perfect. Ja. Dan loopt iedereen het gereel, iedereen blijft op zijn plek, iedereen voert zijn taken uit. Dan ben je bruikbaar. Ja, precies. Zodra daar iets gaat haperen, stel je komt bij een hulpverlening en er wordt gepraat, er wordt serieus ontmanteld. Ja.
Er wordt serieus geïntegreerd. Het systeem draait niet meer. Nee, precies. Het gaat haperen. En Ja. op een gegeven moment, dat zie je in een slinger. Dat valt uit elkaar op een Zeker. gegeven moment. Ja. Ben je dan nog bruikbaar? Ja en nee. Je Ja. bent bruikbaar als je bijvoorbeeld opnieuw geprogrammeerd wordt. Mhm, ja. Dus je wordt opnieuw gepakt. Of je gaat terug. Je wordt opnieuw geprogrammeerd. Ja. Dan kunnen ze nog delen toevoegen. En kunnen ze kijken wat er nog te fixen valt. Ja. Maar ben je daarvoor te ver heen? Dat er al te veel gebeurd is in dit systeem. Dan ben je niet meer bruikbaar in het systeem. Nee, Maar je bent wel gevaarlijk. Want je weet veel. precies. Ja. En eigenlijk is de bedoeling dat je gewoon je mond houdt. Ja. En daar hebben ze ook hun eigen methodes voor om je de mond te laten houden. Sowieso is het niet iets waar je snel over praat. Nee. Dit. Nee. Dus daar ben je al heel erg voorzichtig mee. Voor het ongeloof van de mensen natuurlijk. Ja, maar, zeker. maar ook de dreiging die er hangt als jij gaat praten. Ja. Dan komen we je, zeg het maar, ophalen, Ja. vermoorden. We rijden je van de weg af. Ja. We laten net doen of het een ongeluk is. Mhm. Ja, we precies. zorgen dat je zelfmoord pleegt. Er Ja. zijn zelfmoordsystemen aangelegd. Net als de training voor een hulpverlening wordt getraind. Er is ook een training. Of voor als het nodig is, hang jij jezelf op. Of maak jij jezelf van kant. Het is allemaal aangeleerd. Ja, precies. En dan worden de delen bovengeroepen die dus weten wat ze moeten doen. Ja. Om het buitenlijf zelfmoord te laten plegen. Ja, precies. Ja. Of er is een ongeluk, een nep-ongeluk en je komt om. Zeg het maar. Dus alles om jouw mond dood te maken. Ja, je dood wordt in scène gezet eigenlijk. Hè? Ja. En hoe vaak ik dat wel niet gehoord heb, ook van survivors. Hè? Van als men zegt dat ik dit zelf heb gedaan, dat is niet zo. Hè? Ja. Want dan is het in scène gezet. Absoluut. Dan is het dat mij zeg aangedaan. ik ook tegen mijn mensen om mij heen. Ja, precies. Als ik een ongeluk heb gehad, ga er maar vanuit dat het niet mijn schuld is geweest. Precies, ja. En dat is afschuwelijk om te zeggen, maar het is gewoon ontzettend de realiteit. Ja, precies. Ja. Dus bruikbaar. Ja, op een gegeven moment ben je dus niet meer bruikbaar. Nee. Als je er echt uitkomt, hè? Ja. Dan ben je niet meer bruikbaar voor hun. Maar ze zullen er nog wel alles aan doen om dus die geheimhoudingsplicht wel in stand te laten eigenlijk. Ja, precies. Ja. Want de informatie die jij hebt, dat niet is te gevaarlijk. Nee, dat is gevaarlijk dat voor het hun. op straat komt te liggen, precies. of bij iemand anders. Nee, of, want daarin word je dus eigenlijk, als je dus niet meer bruikbaar bent, word je een bedreiging voor hun. Zo kun je het eigenlijk zeggen, hè? Ja. Dat klopt. En zijn ze eigenlijk bang voor jou. Hè? Voor wat jij zou kunnen delen. Ja, en als je niet meer bruikbaar bent, als je dus niet meer... er zijn vrouwen die vooral kinderen moesten baren, zeg maar, om gebruikt te worden voor de oogstvis. Ja, je bent er op een gegeven moment onvruchtbaar. Ja, precies. Ja, of dat lukt niet meer. Nee. Dan ben jij onbruikbaar. Ja. Ja, dan kan je gewoon bij het vuilnis bewijzen van. Ja. En dan laat ze je op een gegeven moment met rust. Maar wel met die dreiging, je houdt je mond. Ja, precies. Dus die blijft eigenlijk altijd in stand. Hè? Ja. Die dwang om je mond dicht te houden. Ja. Of die plicht om je mond dicht te houden. Ja. Oké. En in andere groepen, denk ik, in de hekserij, in de magie, alles, daar kan je wel heel lang in door blijven gaan. Ja, dat denk ik en ook. daar kan je ook wel echt in groeien in die groepen. Maar er zijn een aantal afdelingen waar ik denk van op een gegeven moment is dat klaar. Ja, tuurlijk. Want dat is natuurlijk de dingen die heel fysiek zijn. Ja. Als je ouder wordt, dan lukken sommige dingen natuurlijk niet meer. Nee. Of dat kan dat niet meer. Maar de geestelijke aspecten, die kun je natuurlijk tot in lengte van jaren nog blijven doen eigenlijk. Ja, zeker. En dat geeft ook wel weer aan, hè, ben je dan nog bruikbaar? Mm-hmm. Het gaat dus helemaal niet om wie jij bent. Nee, precies. Het gaat om wat je bent en wat je doet. En het gaat totaal niet meer dat je... Het ging al helemaal niet over dat je waardevol bent of iets daar. Maar je bent echt een gebruiksvoorwerp. Nou, dat, ja. En dat is dus echt, er kan gebruik van jou gemaakt worden zolang het allemaal draait zoals zij het geprogrammeerd hebben. En als dat niet meer zo is, dan kunnen ze dat ben je niet waardeloos meer. en dan moet je eruit. Ja. Nou, dat is inderdaad echt, dat is natuurlijk ook, je wordt helemaal ontmenselijkt eigenlijk en tot een gebruiksvoorwerp gemaakt. Ja, heel verdrietig. Hè? Nou. Dit is zo'n zware schade aan je identiteit, hè? En die neem je mee, want je voelt precies. je voor
heel je leven. Dus eigenlijk, ik voel mij dan echt een gebruiksvoorwerp. Mm-hmm, dat is ontzettend moeilijk om je daarvan te ontdoen. Ja, of om je daarvan los te maken en om je eigen waarde te vinden. Hè? Dat het echt gaat om wie je bent en niet om wat je doet of wat je kan of waar je voor je gebruikt kan worden. Hè? Dat is een hele diepe schade. Ja, absoluut. Die trekt echt diepe sporen door alles heen. Ja. Het komt heel vaak weer naar boven. Zeker, ja. En dat kom ik ook heel vaak tegen. Ook omdat het in de maatschappij gewoon ook een thema is. Wat je doet is eigenlijk belangrijker dan wie je bent. En dat opzicht is dat principe is natuurlijk door de hele maatschappij heen verweven. Hè? Dat het veel meer gaat om wat je doet dan om wie je bent. Hè? Dus om dat over te brengen, van het gaat om wie jij bent. Hè? Wie jij bent is waardevol. En wie ben ik dan? Dat is natuurlijk, die vraag krijg ik dan altijd terug. Ja. Wie ben ik? En dat is natuurlijk ook heel moeilijk als je geprogrammeerde dis hebt. Wie is ik? Wie is ik? Ja. Waaraan ontleen je je waarde als dit allemaal is wat je meegemaakt hebt en wat je hebt moeten doen? Ja, dat is echt... Niet echt een fundament om op te staan. Hè? Nee, zeker niet. Nee, en iets wat mij altijd opvalt is dat bij de survivors die ik ken, is er, ondanks dit en onder dit allemaal, is er altijd ergens toch nog een klein vlammetje van waarde, van licht, van hoop. Je kan het eigenlijk niet verklaren, maar het is er. En dat vind ik altijd zelf wel heel wonderlijk en ook heel hoopvol. Hè? Dit kan allemaal met jou gebeurd zijn. Maar jouw werkelijke waarde jou helemaal ontnemen, dat kan dus eigenlijk ten diepste niet. Want ten diepste zit daar toch iets van het licht. Van hoe kostbaar je bent als mens. Ja. En dat geeft mij altijd hoop. Hè? Daarbovenop is dan ontzettend veel gegooid. Hè? Waardoor je dat zelf helemaal niet meer kan vinden. Maar het zit nog ergens. Dat is zo'n diepe overtuiging van mij ook. Ja. Om dat dan op weg te gaan. Om dat samen te vinden. Hè? Om dat samen te ontdekken. En om dat samen onder al die heftige dingen die gebeurd zijn. Om het daaronder weg te halen. En te kijken. Hé, daar ben je. Hè, dat geeft ook hoop. Dat heeft mij ook heel veel hoop gegeven. Denk ik. Maar het zit er wel ergens. Ja. Hè, want dit is niet echt hoopvol waar je naar zit te kijken. Nou, nee, precies. Hè? En daar haal je ook je hoop nee. niet uit. Dit is heel veel schade. Ja. En dat is heel moeilijk om naar de brokstukken te kijken en te denken, maar ben ik nog iemand anders dan dit? Ja. Hè? Ik heb heel vaak gevoeld, maar ik ben meer dan dit. Ja, precies. En dat was soms helemaal ondergesneeuwd en soms was het heel erg duidelijk. Ja. Maar dat is wel altijd waar ik heel erg naar op zoek ben gegaan. Ja. Ik ben meer dan dat ik gebruikt ben. Ik ben meer dan een gebruiksvoorwerp. Ik ben meer dan dat ik in leven moest gehouden worden om maar bruikbaar te zijn voor hun. Ja. Ik ben veel meer dan dat. Ja. En dat is echt een zoektocht. Ja, zeker. Ja. Maar wel een zoektocht wat je echt gaat brengen naar iets wat heel mooi is. Ja, zeker. Veel mooier dan dit. Ja, absoluut. Ja, zeker. Ja, die zoektocht is gewoon zo ontzettend de moeite waard. Hè? Ja. Dat is ook vaak wat ik aan mijn cliënten vertel. Van het is elke minuut die wij spenderen in die zoektocht is gewoon van waarde. Is gewoon zo de moeite waard. Hè? Om jou te vinden. Om te vinden wie jij echt bent onder dit alles. Ja. En ik vind dat altijd heel hoopvol en ook heel mooi als mensen daar stukjes van gaan ontdekken. Dan dat is toch waar je blij van wordt. Hè? En het leek me goed om met dat stukje hoop wel af te sluiten na deze heftige aflevering. Ja, zeker. Emma? Ja, zeker. Ja. Nou, dan laten we het daarbij voor deze keer. En dan wil ik jullie allemaal hartelijk bedanken voor het luisteren. En tot de volgende keer. You belong to the King of Kings and Lord of Lords forever. We belong to the day